Een bijzondere en emotionele middag was het zondag voor Harry Smeets. Hij nam afscheid als deken van zijn grote kerk, waar hij sinds 2004 pastoor was. Ja, dat is natuurlijk toch wel met zeer gemengde gevoelens. Hè, dat je hier nou na bijna 15 jaar Venray achterlaat. Ook weer niet helemaal, want ik word ook gewoon bisschop ook van Venray. En ik vind het wel fijn dat het in het mis kan, gewoon dat het gevierd kan worden met diegene die ons samen heeft gebracht. Want uiteindelijk heeft mijn jawoord aan de kerk, aan Christus, dat heeft mij ooit in Venray gebracht. Dat heeft mij in Venray gehouden. Dat heeft mij hier veel goeds gebracht. En daarmee sluiten we ook af en daarmee is het goed. Ja. Als bisschop gaat hij zetelen in Roermond en wisselt hij min of meer van kathedraal. Van de kathedraal van de Peel naar de kathedraal van Roermond wordt het natuurlijk toch echt heel anders. Hè? Want dit was, de grote kerk was gewoon mijn kerk. Ik kwam ook graag in de Paterskerk of op de Smakt of op andere plaatsen. Maar dit was gewoon mijn kerk. De kathedraal is dat ook, maar de kathedraal deel je met heel veel anderen. En het bisdom wil je ook nog, die willen zich ook dat ik me daar laat zien. Dus die belevenis is dat dat toch wel heel anders gaat worden. Dat ik denk dat ik me nooit zo meer in één gebouw kan thuis voelen als hier is geweest. Waar je naartoe gaat, dat wordt, ja tuurlijk, één keer de mis per maand in de kathedraal. En je moet naar die parochie en je moet naar dat decanaat. En daar bestaan ze 75 jaar. Dus het wordt wel, het wordt natuurlijk de kathedraal met de echte zetel van de bisschop. Maar ook wel een bisschop die veel op pad moet zijn. Smeets kreeg landelijke bekendheid door de live-uitzendingen van de zondagse Eucharistievieringen op NPO. Ook was hij voorafgaand aan de kermis aanwezig om alle exploitanten te zegenen en ging de sacramentsprocessie weer door het centrum. Bijzondere momenten die nog lang zullen bijblijven. Ik denk dat je een onderscheid een beetje moet maken tussen mooie herinneringen die plein publiek zijn, maar ook mooie herinneringen die je hebt aan mensen in heel indringende en gesprekken die je met niemand anders kunt delen, waarvan je ook weet, hier kun je het nooit over hebben met iemand, met wie dan ook. Dat valt gewoon zo onder vertrouwelijkheid. Maar het is wel heel mooi dat mensen je dan dingen toevertrouwen die zo van hun zijn, die zo bijzonder zijn, dat je daarin mag delen. Dus de mooiste herinneringen zijn de herinneringen die ik niet mag uitspreken. Dat klinkt gek, maar zo is het. Wat gaat u missen? Oh, wat ga ik missen? Ik ga te beginnen de nuchterheid van de Venraynaar. Die heb ik altijd zeer gewaardeerd. Ik weet ik kwam uit Maastricht en ik liep op enig moment, was ik een halfjaartje hier, liep ik over het Henseniusplein. Er was een moeder die liep daar met haar kind, zo'n dreumes van een jaar of 2. En die dreumes die struikelde, die viel op zijn knieën. En die moeder die had al half gezien, al maar een half oog gezien, hier is niks gebeurd. Dus die zette dat kind zonder veel pardon zo recht op de pootjes weer en zei van zo, niks gebeurd, gewoon doorlopen. Terwijl ik denk, in Maastricht hadden ze nou gezegd, oh mijn lepke, wat erg, kom eens heen. Dus daar waren ze, en dat tekent wel een beetje, geen van beide manieren van omgaan is slecht, of is beide getuigd van zorg voor het kind, maar een beetje die, een nuchtere en goede manier van omgaan met elkaar, zelf de handen uit de mouwen steken, niet wachten tot een ander het gaat doen en zeker niet overmorgen komen van, oh ja, dat hadden we gisteren beloofd te doen. Hè. Dat is helemaal niet Venray. Ze doen wat ze beloven en daar heb ik al die jaren veel plezier van gehad. Smeets was onder andere gildepriester van de schutterij en verzorgde jaarlijks de carnavalsmis. Op deze manier hield hij nauwe banden met de lokale verenigingen. Ik kan dus nou niet zeggen, ik ga die of die bijzonder missen. Misschien de peelhaas. En dan weet iedereen genoeg. Blijf wakker, peelhaas.
Na de laatste zege kan Smeet zich gaan voorbereiden op de bisschopwijding die op zaterdag 8 december in de Sint-Christoffelkathedraal in Roermond zal plaatsvinden. Met welk gevoel gaat u nu deze parochie verlaten? Tja. Dat weet ik misschien pas als donderdag de verhuiswagen vertrekt. Ik kan het zo niet zeggen, het is heel dubbel. Maar ook zeg ik dank dat ik toch gewoon ben doorgegaan. Dat u er in die jaren was allen en dat u er vandaag bent. Dank voor deze jaren die ik in Gods naam in uw midden mocht beleven. Deo gratias.